Ronnie, nog druk in je jubileumjaar, hè? Ja, druk ja. En vooral nu, want ik ben bezig met die voorbereiding allemaal. Dus dat is, dan zeggen de fans, die krijgen toch zeker wel een XXL of XXL set te zien. Dus die mensen zeggen dan, ja, ik wil wel ook Dikke Douda moet erin. En je moet ook wel toch nog Annemarie weer spelen. En Roosje in blonde haren. En ook de koning van de... Nou ja, dus die lijst die wordt hoe langer. En, Je hebt een luxe probleem eigenlijk. ja, het is wel een luxe probleem, maar het is ook leuk. Dus we zijn nu al flink aan het repeteren met de rakkers. Dus maar leuk. Het gaat gebeuren op 19 december in Zwolle in de Nieuwe Buitensociëteit. Dat is een theateretablissement schuin tegenover het Centraal Station. Dus mensen kunnen gewoon met de trein komen en die gaan lekker daar, zal ik maar zeggen, een feestje bouwen. En dan kunnen ze, als ze vroeg naar huis willen, nog met de trein terug. En anders dan kunnen ze gewoon blijven slapen in Zwolle. Maar ja, ik heb er heel veel zin in. Het wordt een heel leuk, verrassend dingetje. Ik heb zelf, iemand zei, kan je ook gefeliciteerd worden? Ik zei, er is mogelijkheid tot feliciteren. Dat zet ik allemaal op de uitnodigingen. Dus ik ga gewoon bij de deur staan. Ik kan mij ook geen reet schelen of niet. Ik ga gewoon bij de deur staan. Gewoon in mijn witte bontjasje. Hallo, leuk dat je er bent. Ja, dankjewel. Cadeautip, envelop. Flikker al die enveloppen in zijn grote zak en dan ben ik ook weer blij.